van 200 naar 600 kanten meter. De haardezaak in de Westereen zal verhuizen naar een 3 keer zo groot pand. En dat is ook wel nodig, want eigenaar Harry Nuveld had een grootse plan. Het doel is toch dat ik in een gearwerking ga met een reeds bestaande stichting. En dat we die proberen in een dagbesteding en jongeren naar de afstand naar de arbeidsmarkt weer een plakje te gaan. Nou ja, de zorg gaat altijd voor het in zitten. En aangezien we nou natuurlijk zo'n prachtige locatie deels hebben komen, hebben we rond de oor. Dus kan ik de kachels misschien nog eens loslaten. Willem die kan het doornemen. En ik heb me oriëntering in de laatste jaren misschien wat op de zorg. Mijn onderdeel dit wordt eigenlijk de opvolging vanuit. Alleen moet ik eerst alles nog even wat leren. Dus daar ben ik mee bezig en ik ga mijn eigen bedrijf er wat bij. Dat is tap af van. Hoe is het met hem geet te werken hierin? Ja, dat is altijd wel mooi natuurlijk. Alleen soms wat lastig van beide kanten. Je zit qua thuis en op het werk. Dus als er wat is, neem je dat ik vaak wel mee. Maar nu gaan we nooit zo vaak ruzie, dus dat komt wel goed. Willem wordt kleerstoomd om de zaak over te nemen, zodat Harry hem focussen kan op zijn eigen droom. Jongeren de arbeidsmarkt op helpen. Het had altijd in me zitten en het brengt me een bepaalde rust en vrede. Dus heel mooi. Ja, ik vind het mooi. Dat is altijd al een passie van hem best. En ik gun hem dat ik van harte. Op 4 november zal de winkel iepen. Als alles goed gaat, volgt de daaibesteding. De volgende generatie staat in elk geval klaar om de zaak over te nemen. Maar wat is Harry zijn ultieme toekomsttip voor Willem? Ik hoop dat er net de grote stappen in één keer. Dat heb ik nooit in en dat mag nooit willen.